Goeie. Wat hebben jou mooie beesten in de tuin staan? Ja, we maken er een beetje verzameling van in plaats van een grijze massa. Maar de juiste verdeling hebben we nog niet gevonden. Want hier hebben we ook nog een grijs grindveldje. En dan moet ook nog zo'n soort ploeg inkomen die we ook een beetje aan het verzamelen zijn. En ja, we zitten hier in het landelijk gebied, dus dan moet je er wat mee doen. Ja, want jouw ween hier was ook wel mooi rond. Ja. We zijn hier 20 jaar geleden gekomen en toen was dat nog allemaal helemaal vrij. Maar jou houden wel van het platteland en of hij je boer west? Ik ben geen boer geweest. Ik ben een kilometer af van de A2 Lijkbrug geboren. Dus dat was ook allemaal weiland. Dus daar hoor je wel van? Jawel, ja. Nee, ja goed. We waren dus 2 kleine boertjes en een paar grotere boeren. En ik ben eigenlijk ook altijd op de boerderij grootgebracht. Ja, toen ging een van de kinderen die ging hier wonen. En de relatie ging stuk. Ja, en dan pak je dat weer terug. Dus je bent echt naar Friesland aan? Ja, we waren het niet van plan. Een paar jaar daarvoor waren wij met... Ik mag niet zo lang blijven staan, want mijn benen beginnen te... Oh, wat hebben jou dan? Ja, een of ander... wat is het? Allergietje. Oh. En die was hier naartoe gegaan. Ja, zo'n open ruimte, die laat je niet verloren gaan. Dit is een aardappelrooier, denk ik. Maar ik vermoed dat het een zelfbouw is van de boer met de smid. Want dat zijn eigenlijk de wielen een beetje van zo'n maaimachine. Die aandrijfwielen met die. En ja, we hebben er nog een paar achter staan. Ja? En hoe kom je jou daar rond dan? Marktplaats. Marktplaats, ja. Mijn zoon die zoekt dat uit. En zo zijn we dus een beetje aan het landelijk terughalen. Hier hebben we wat simpele dingen. Ik kom nog wel eens bij de mannen van staal. En dan hebben we dus een paar hulpmiddelen gemaakt. Dat hij dus kan blijven staan. Dit is ook wel weer een bijzondere dat hij kan kantelen en meerijden door het land heen. En die moeten ze altijd nog een beetje vasthouden en die ook daar. En, we zijn een beetje aan het rijdbaar maken. En dan gaat hij naar, naar Bozem, geloof ik, waar dus die jansvrallerij en lakkerij zit. En dan worden ze dus gepoedercoat. En dan krijgt hij een plekje rond het huis. En is de verzameling compleet of moet er nog meer bij? Misschien komt er nog eentje. Ik weet het niet. Er is wel plak, zat de Sjen. Ja, dat stuk groen is er ook nog helemaal bij. Dus dat gaat er wel. Er is genoeg te krijgen. Alleen het zit soms heel ver weg en dan is het niet interessant meer. Ze moet een beetje hier in de buurt zijn.